Het gebeurt inderdaad wel eens dat er iets Sarah rijker wordt, dat het al je Sarah knipt. Dat er een heel zwaar gewoon uitkomt tot ernstiger, zeg maar. Dit is Pieter Leistra uit Nes Dongeradiel. Een 22-jarige huisman die krekt worden is. Pieter had een bijzondere hobby. Bangerrace. Een autosport met simpele regels. Het draait erom maar het eerst 20 rondjes erin. Want de meisje moet correct volledig uitschakelen. Pieter zal racen in Engeland en ik ging mee. In Nederland kennen net racen omdat de sport je verbeen is. Vanwege de strenge milieu- en veiligheidseisen. Het is echt net zonder gevaar. Het gebeurt inderdaad wel eens dat er iets Sarah rijker wordt, dat het al je Sarah knipt. Dat er een heel zwaar gewoon uitkomt tot ernstiger, zeg maar. En in 2004 had Pieter zelfs echt een slim ongemak gehad. Ja, misschien bonken wie verbrijzelen in mijn bovenbeen splijten, maar ja, daar zit nog steeds een stiel en pen in. Ik zit er weinig maar een keer een Pagazzi waar ik hier boetenom ik zo'n hele een steiger, zeg maar. Er zit een hele fabriek omheen. Maar dat is al even goed aan. In bovenbeen er zit nog een stiel en pen in, die maakt dan nog even uit. Hoor dus. En dan ben ik er wel weer. Het rennen dat gaat al weer, dus we zijn met mobiel. Nou ja, nog maar de liedje erbij zetten die toch wel aan het tanken, maar het is toch wel, ja, de Engelsen zeggen het altijd heel mooi, it's a way of life, en dat is eigenlijk echt, het is zo. Ik ben er al zo lang mee bezig, ik vind het zo mooi, het is, er is geen die me daarvan, ja, die me daarvan weer houden. Ja, het hoeft voor mij eigenlijk net, maar ja, ik kan het ook net verbieden, dus ja, het is zijn ding. Maar als kiezen meest? Volgende vraag. Ik vind het net zo leuk dat er, mijn Brusselvoer of zo weer thuis komt. En best dat ik oorzie we nooit een lietse poppen hebben? Ja, het bleef hetzelfde standpunt, alleen dan ben ik er nog een beetje feller in nou. Want ja, ik ben ook kastwinnaar en als hij als mij een Brutse voer thuis komt, dan kan ik net 3 maanden vrij nemen en dat hij op bed lees ik in met de voer omheen. Ja. Dat is al even verloren. Voor de race in Engeland had Pieter een oude Belgische leakauto gekocht. Deze wordt in peermannen ombouwd naar bangerauto. Een langdurige en dure grap. Ik vind er zelf, ik vind aparte auto's vind ik mooi. De desbetreffende leakauto waar ze maar rijden, die ga ik uit België bijhellen. Want dan begint het al. Dan mag de eerst al een auto waar er op kan. Dan mag je naar België dan de auto op te hellen. En dan staat er langer dan maar thuis. Dan gaat er nog helemaal geen wedstrijd erin. Dan gaat er niks kleren. Dan mag de auto nog gebouwd worden. Maar dan een goede motor in. Nou, je wil direct wat leuk schilderwerk op haar. Nou, dan mag je naar Engeland rijden. Je mag met de boord op de dieselkasten. En als je in zit, dan ben je 2 minuten in de plat. Naast bangercoureur is Pieter een voltijd huisman. Als ik net aan het bouwen ben, als ik net aan het racen ben, dan kom je van bed en dan moet de poppen die maar drinken. Hè. Als Giet aan het werk is, als het thuis is, dan jouwt ze nog gewoon borstvoeding. Maar dan maak ik het zelf met het flesje doen. En dan lijkt er even de badje in de box en even de vaatwasser en alles even wat aan. En als Giet daar thuis komt, dan heb ik de mogelijkheid om weer even met het hak bezig te zijn. En dan moet er eten worden. Ja, de ene keer mag ik het zeggen, de andere keer doe ik het. Ik gewoon werken, maar die inwerken. En ik doe het niet alle dagen. Hè. De buis in de hoer beslist net helemaal 100% clean. Maar dat mag gewoon gebeuren, maar al een beetje leefbaar. Hè. Dus, dat verhaal stoer, dat komt bij mij eigenlijk net op. Als doe je in de einde zo, hobby. Als doe je in de einde zo. Hey. Wat die liedje van Dino hetzelfde dan wel? Zal ze het dan stimuleren of zou ze van nee, doe nog maar net, want het is vist te gevaarlijk? Stimuleert voortdurend. Zeker als bangeracen wil, dan moet ze dat helemaal zelf weten. Maar als ze ballet wil, dan moet ze het ook zelf weten. Dat kan ik niet schelen, dat wordt haar eigen keuze. Maar hoe zet stoppen als die dochter het vregen? Dat zei ik hoop dat het nooit vregen. Ik denk dat het heel moeilijk wordt. Op 1050 kilometer van je wenplak Nes leidt het Zuid-Engelse dorp St. Day. Nog meer jaren wie er een coureur van het continent die hier kwam om te racen. Een unicum dus. Ja, dat ben al een hele brother die zei, je fucking mad. En toen kist al die verhalen wel hoe het dan komt met die Engels toen ze praten. Ze verkleden je al niet vergek, dat komt er wel. Hey Pieter, Ja? we staan hier nog bij de keuring. Ja. En als er nou eens een oude keurt wordt, dan staat het heel eind van niks vrienden. Er is jou altijd mogelijkheid om weer te herstellen. Er is eigenlijk weinig wat afkeurd werk in. Ik had de auto aardig fairplay gebouwd. Er zit wel een kleinigheid in, ik hoop dat ze het net vinden. Maar het hangt vanaf wat ze afkeuren. Maar in theorie zoest
naar huis kennen. Het zoeken kennen, maar dan mag echt de auto wel sabboord terug los gaan of ja, weet ik wat. Dan mag de ding worden in wat echt niet kent. En dat zit hier net op. Can I cut it tool like that, like a time of 6-7? No, but you've still got the strength. So cut a big section out Yeah, all right. or take the loss. All right, Thanks, mate. come back and show us again. Thank you very much. Yep. Thanks for your effort. Yeah. Ja, vanaf mijn zandje, ja, door ik auto, eigenlijk al een autocross ben ik daar eigenlijk al mee bezig. Dan ben ik vanaf mijn zandje, op de meeste dan gaan we de auto bouwen en op mijn 18e reed ik. En toen ben ik met vrienden, ben ik een keer mee, we staan in Bengen race daar. En ja, dat heb ik ook weer vanzelf. Dat krijgt het lijst een beetje roeger als autocross. Tot wanneer boest dat trok je? Ik net me ken, denk ik. Net bekend. Leeftijd. Zeg maar. Ik heb geen idee. Ik heb nog geen idee wanneer dat ik denk van nou is het mooi geweest. Ik vind het net echt interessant om te zien, eerlijk zijn. Ze rieden maar wat rondjes en wat bij elkaar oprieden en dat is, nou ja. En ik ga 1 keer een banger race, jongen, maar vaker net. En dat die Pieter zelf aan mij? Ja, dat die Pieter zelf aan mij, ja. En wat viel dan als het aan de kant is? Ja, nee, ik kan net echt zeggen dat ik dan bang ben of dat het super leuk vind of nee, dat doet me net zo vol, eerlijk zijn. Else race begint met de vaststellingsronde. Hier worden de eerste prijzen al uw deal. Er heeft nog niks die in, heeft al 2 bekers binnen. Ja, net Leeuwen hoor. Dat ben je niet voor. Nou, voor de langste trip hierheen. Maar dat is echt 4 wie. En dan komt het eerste voor het bij. En nog een beker voor nou ja, de laatste auto. Dus die hebben we maar. Nu nog een harde klapper, dan kan mijn eind even steken. De eerste race riep Pieter 3 rondjes. Ik was opladen. En ik was chin nog de auto aandruk. Precies in de bestuurder door. Dat is heel lastig. De jongens elk rare skiën, ik rare skiën. Ja, dat jij er al niet bij. Hij me kijkt gelukkig niks. Gelukkig niks, dat, is al, dat ben ik al lang geleerd dan. Dat hoop ik al. Motor doet er nog, ik ga nog onderdeel, dus probeer ik. Pas voor de 4e race van de dag had Pieter zijn liekwaaier weer klaar. In deze race riep hij maar 2 rondjes. Zonder rem. Maar we gaan nog maar 2 races om klaar te krijgen. En dat moet nou even gebeuren. Dat moet nou even hut. Maar hij komt nog een keer. Hij kan nog vlotten. In de laatste race riep hij wedrijrondjes, voordat zijn auto totaal los is. Maar het publiek, die vindt het prachtig. Maar ik moet altijd de extreemste vorm doen. Ik weet niet waarom, dat heb ik niet op een enorme manier. En ja, dan kom ik toch bij dit bangerrace nu. Maar het is net, beslist net een kwestie van aanreageren. Want dan was het ook niet gezonde verstand bij broeken bij wasdorst. Zal ik je er nog heen, Pieter? Super mooi weekend hoor. Super mooi weekend. De auto is aardig plat, die platter ken, maar ik ben wel tevreden. Super. Lekker in. We moeten per raken, klappen zo nog. Per udelen ken het beter. Alle moeite waard. Maar in totaal heeft hij misschien maar 4 minuten gereden. Daar staan een reis in en bouwen. Al liep maar 12 minuten weg. Dat de klap mijn hut is, dan ben ik echt tevreden.